Productie en export hoog op agenda, ambassadeur Gardelito Hiwaki. Ambassadeurswerk is geen cadeau. Het is integendeel meer werk dat op je bord komt. Zo uit de nieuwbakken niet-residerend ambassadeur voor Suriname in Servië, Gardelito Hiwaki, zich in gesprek met het Nationaal Informatieinstituut. Ambassadeur Hiwaki is op 10 april door president Desiree Delano Bouterse beëdigd. Hij benadrukt zich sterk te zullen maken om de mogelijkheden binnen de samenwerking optimaal te benutten ten einde wederzijds voordeel voor beide naties te realiseren. De nieuwbakken ambassadeur ziet Servië met een inwonersaantal van 11 miljoen als een potentiële afzetmarkt voor Surinaamse producten. Hij kent persoonlijk twee ondernemers uit Servië die in Suriname groenten en fruit opkopen die zij vervolgens naar hun moederland exporteren. Hij is van oordeel dat er meer hieruit valt te halen, onder andere door het te brengen in de officiële sfeer en de mogelijkheden zoveel als mogelijk te benutten. Het vervolg van dit bericht kunt u lezen op www.deboodschap.today. www.deboodschap.today.